Ander keukje dus. Deze keer Sander Gorissen. Sander, wethouder Leo Jonge had in het socioproject het gehad over de veiligheid in de wijken en in de wijk Blijerheide in het bijzonder. De mensen voelen zich niet meer gehoord. Wij zijn in Blijerheide geweest. Mensen die daar huilen en niet meer weten wat ze aan toe zijn. Die willen gewoon gezag, die willen blauw op straat, willen een harde aanpak. En daar zullen we mee moeten beginnen. En daar gaat de Partij van de Arbeid zich sterk voor maken. Wir als PvdA krijgen voor een keiharde aanpak. Dat hebben we beloofd. Maar wie jullie voor dat doen? Wie voor dat doen? Dat willen we op 3 manieren willen we dat sowieso doen. We kunnen niet zomaar beslissen dat we meer politie aan kunnen nemen. Wat we wel kunnen doen is meer handhavers aannemen. En die doen ontzettend veel werk in al die wijken. Die moeten ondersteund worden met extra lu. Daar willen we ons voor inzetten. We willen doornemen voor die wijkpreventieteams, die lui die in die wijk wonen, die willen we ondersteunen. Want die doen dat fantastisch werk. En dan moeten we voor ons nog meer instellen. Ja. Daar willen we ons voor inzetten. En als derde, en als allerbelangrijkste, dat is we willen een actieplan per wijk, zodat ze per wijk maatwerkers leveren door zijn die problemen, door als ze de brievenbusbanden, drugsoverlast, per wijk aanpakken met ondernemers, met burgers, met politie, met handhaving, met zorgaanbieders, met scholen. Iedereen die in de wijk woont en werkt, moet dat samen aanpakken. Dus de PvdA Kerkrooi jeet voor optimale veiligheid.